Kaide. Mine Namarilva. En dit is Pangtori. Vandaag kijken we naar het bezit aangeven met het voorzetel fu. Fu is precies zoals je het uitspreekt. De U wordt als een OE-klank uitgesproken. Oe. Om je bezit uit te drukken kun je dus onder andere het voorzetsel fu gebruiken. Fu betekent van en wordt dus als een bezittelijk deel geplaatst in een zin. Hier zijn enkele voorbeeldzinnen. Abuku nafumi of nafmi. Het boek is van mij. Aoso fumimati. Het huis van mijn vriend. Sla deze video op zodat je er altijd mee kan oefenen en bezoek de Spangtori website om meer en beter Sranang te leren. Volgende keer zie ik je graag weer terug bij Spangtori en Tamboen.